ik heet Eske en vandaag hebben jullie een nieuwe unboxing video. Want vandaag heb ik mijn nieuwe headset binnengekregen, dat is de Asura 40. Ik had hem een weekje geleden had ik hem besteld bij GameGap.be. En hij is vandaag binnengekomen, dus laten we gelijk beginnen met de unboxing video. Nou, dit is dus de headset. Ik heb de Neon Orange serie gekocht. Ik heb hem gekocht bij GameGap.be, dat had ik net ook al gezegd. En dat heb ik speciaal gedaan omdat de Neon serie die kun je eigenlijk alleen kopen bij GameGap.be. En verder is eigenlijk nergens anders in de Benelux. Dus daarom heb ik hem hier gekocht. En mocht jullie geïnteresseerd zijn in deze headset of iets anders van GameGap.be, dan moet jullie eventjes in de beschrijving kijken. Het zal waarschijnlijk ook in de video zetten. Maar in ieder geval, ik heb een kortingscode van 5%. Waarmee je dus 5% korting krijgt op al je aankopen bij GameGap.be. En ze hebben toch echt enorm veel goede spullen. Dus in ieder geval, maak het open. Maar dat is dus best handig, want op deze headset had ik ook die korting. En dat scheelde mij toch iets van 12 euro of zo. 12,50 of zoiets. Dus het scheelt best veel. En het is altijd mooi meegenomen natuurlijk. Dus ik hoop eigenlijk dat jullie mij een beetje fatsoenlijk kunnen horen. Ik zal iets harder praten, misschien dat jullie me dan beter kunnen horen. In ieder geval, ja. Als we hem openmaken, dan zit hij helemaal vol met dit soort onzin. Dat kun je wel zien. Dat is helemaal niks. Maar ja, dan moet ik eigenlijk ergens weg zien te krijgen. Weet je wat? Fuck dit. Ik moet ook al die zooi opruimen. Fantastisch. Jezus, zoveel rotzooi. Even kijken, dit is met mijn gegevens, denk ik. Nou, die heel snel wegdoen. Of is dat niet zo? Dat is met mijn gegevens. Die zijn niet zo interessant voor jullie. Nou, kijk eens aan. De Game Gear kalender. Ik zal eens iets naar achteren kunnen zien. Ja, die kon ik gratis bijbestellen, weet je. Ik dacht van, fuck it. Dus, mochten jullie dus... Hey, kijk eens aan. Mochten jullie dus kalender nodig hebben, is dit misschien ook een optie. Het staat helemaal vol met... knap dames. Nee, maar het gaat natuurlijk om de headset. Dit is een leuke bonus dat erbij zit. In ieder geval, leven daar neer. En dan hebben we hier. Dan weet je wel, nog meer van de zooi eruit. Dan kun je mooi meekijken. Dus, oh, er zit zoveel zooi in, maat. Het is echt schrikkelijk dit. Nou, ik denk dat we het nou kunnen zien. Ik zal hem even draaien. Dus, kun je hem zien. Dit zit dus in. Dit is, kijk, kun je hem zien? Dit is de mixamp en dit is de headset. En je zou zeggen, misschien is hij wit, maar daaronder zit het stickje op dat hij oranje is. Dus ik zal het even uithalen. Oh, wat een tering zo even van gemaakt, man. Schrikkelijk. Nou, ik pak eerst al even de mixamp, dit is het kleinste. Dit is dus de mixamp. Ik zal hem even daar neerzetten. En jullie hebben best weinig licht hier, dus jammer. Ik kan er vrij weinig aan doen, want ik heb hier niet meer verlichting. Dus liever op dit de headset. En voor de rest hebben we een doos vol met rotzooi. Oh, dat wordt een puinhoop dadelijk, jongens. Stil wordt een puinhoop, verschrikkelijk. Ja, pak eerst de headset eruit. Daar ben ik eigenlijk wel iets meer benieuwd naar. Dus probeer het voor jullie iets dichterbij te doen, zodat je beter kan zien. Ik zal aan de zijkant zitten, misschien is daar iets duidelijk voor jullie. Dan pak ik ook dit ding erbij. Wow, die dozen zijn best wel zwaar eigenlijk. Dus je kunt wel merken dat er echt iets in zit. In ieder geval goed materiaal. En ik had gekozen voor de Astro. Want er zijn natuurlijk veel meer verschillende merken, maar van alle pro's hoor je eigenlijk dat de Astro's het beste zijn. En ja, Tritons heb ik eigenlijk niks mee. Of Tritons, zoals sommige mensen zeggen. En bij de rest, ik had ook zitten twijfelen aan Turtle Beach, maar ik heb van mensen gehoord dat ze heel veel kapot gaan. Dus ik denk, nou, dat wordt hem dan toch ook echt niet. In ieder geval, dit is dus de combo Mixamp plus headset. Ik heb hem gekocht voor 237 euro en normaal zijn ze 250 euro. En door die kortingscode scheelt het mij dus... paar euro, ik weet niet of ik nou precies goed zeg, maar volgens mij zoiets. En gratis zendkosten, dus ik weet niet hoe lang dat nog is, dus mocht je echt graag deze headset willen kopen, is misschien slim om nou eens gaan kijken, want nou is er dus nog gratis zendkosten naar Nederland. En ja, dat scheelt natuurlijk ook best wel veel. Dus begin met dit ding. Ik ga het eens openmaken, ik weet nog niet hoe die open gaat. Oh wacht, is dit een sleeve? Is een sleeve? I guess, of niet? Toch wel. Oh, hier zit een stickje, ik denk, hè? Ik ben het allemaal. Waar zat die? Hier zat die. Zo zonde, hè? Zo'n mooi doosje. Nou, helemaal pot zagen. Nee, hebben we eigenlijk ergens iets meer zitten? Ik zie hier ook nog eentje zitten, gewoon aan alle kanten. We hebben hem al dichtgeplakt. Dat is een beetje jammer, man. Dat is een beetje jammer. Nee, deze kant ook, natuurlijk. Waarom ook niet? Ik hoor heel veel mensen altijd zeggen over de verpakkingen van Astro. En ja, ik moet toegeven, het ziet net uit, dus wel. Het ziet er mooi uit met die art, dus zie je daar ook wel meer van. En mij boeit een doos niet heel veel, sommige mensen interesseert het enorm veel. Het ziet er ook netjes uit. Dit is trouwens, ik zal het even laten zien. Dit is dus de voorkant. En de achterkant met enkele specificaties, ik hoop dat jullie het goed kunnen zien. Als jullie alles even willen kijken, kun je het pauze zetten, maar...
Nou, anders doe ik het niet. Oké, okay, ik draai kom. Maar ik heb niks uit, ook niet. Nee, dit is de doos met de headset. En ik weet helemaal niet of ik me ons boven hou of weet ik het wat. Zo gewoon kijken. Want het gaat dan om de headset. En dan gaat het zo open. Oh, kijk eens aan, kijk eens aan, kijk eens aan. Ik hoop niet dat ik hem nou goed zo. Hij speelt niet precies goed. Nou, dit zit dus in. Jullie zien hem dus eerder als ik, want ik laat hem eerst weer zien. En dan draai ik hem even om, want dan kan ik hem zelf wel aanschouwen. En wauw. Heb ik hem dan eindelijk, jongens. Wow. Ik heb helemaal nooit een headset gehad. Echt nog nooit. En ik moet toegeven, kijk eens aan. Wauw, ik kan hem zelfs draaien. Ik zal het zo laten zien, dat je het goed kunt zien. Nou, als je niet kan zien, dan ben je volgens mij echt wel goed blind. Maar zelfs die plakding eraf halen. Dit is echt materiaal, jongens. Spulletje. Wow. Ja, dus ik zal het eens even laten zien. Dit is de headset zelf. Het valt me op dat er verdacht weinig kabels bij zitten. Dus ik ga even goed kijken. Tot, waarschijnlijk zitten de meeste dingen zitten in die mixer. Want voor de headset heb je natuurlijk niet heel veel kabels nodig. En ik zal hem even opzetten. Jullie zien dat niet? Wauw, hij zit wel echt enorm comfy. Ja, jullie kunnen zien, mijn kop kan net niet op. Dus dat is een probleem. Maar jullie zien hem sowieso binnenkort in mijn facecam. Sowieso morgen, want morgen komt een nieuwe facecam vrijdag. Vorige week niet geüpload, maar daar krijgen jullie nog allemaal wel te horen waarom dat was. Maar ik zal hem eens een keertje laten zien, want die vind ik echt super nice. Damn! Even kijken, we hebben nog meer. Twee van de kabeltjes. Dit is gewoon een of andere geluidskabel dingetje, weet ik het allemaal. Ja, oh, dit is een mute. Natuurlijk, dit is de mute ding. Of niet, dat is de mute ding? Ik weet het dan niet. In ieder geval, kabels. Ik heb helemaal geen verstand van kabels. Maar als ik hem aansluit, heb ik het wel gewoon gelijk aangesloten, weet je wel. Maar als ik nou een kabel pak en je vraagt er mij vast die voor, dan weet ik het echt niet. Want sowieso ook niet omdat ik helemaal geen verstand heb van headsets. Ik weet mijn god niet wat alles voor is. Maar ik had ooit iets gezien van een mute ding. En die zien er hier niet echt naar uit. Nou, dit is allemaal waarschijnlijk nieuw ofzo. Ik zal het eruit even laten zien. Niet dat het heel veel interesseert voor jullie. Dus je ziet toch waarschijnlijk niet heel veel. Het is een zwarte kabel, heel leuk. Met enkele dingetjes, wel waarschijnlijk geluid, harde zachter, mute knopje, weet ik veel wat. Leuk. En dit ding, nou ja, wat een feest. Kijk eens aan, wat leuk. Dus, als we dit allemaal hebben gehad. Kijk, er zit iets onder, want ik zie het zitten. Kijk wat eronder zit. Heel leuk. Oh, zeker zo'n welkom... Blablabla. Ah nee, dit is... Ik moet mijn spullen niet terugbrengen naar de winkel. Nee, echt. Ik heb het net gekocht. Nee, moet eens kijken. Lekker slim, man. Nee, echt. Nee, ik had het gehoord van mensen die krijgen dan zo'n... Welcome to the Astro Family. Nou, dit is een beetje uitleg van hoe het zit. Dus zo te zien, dat ding wat ik net al zei, dat is dus een mute ding. Dat is volgens mij hier ergens, als ik het goed heb. En ja, heel leuk. Handig. Als je even gewoon kei stom bent. Want als het ding aansluit, dan merk ik snel waar die knoppen zijn, want ik douw ze allemaal tegelijk in. Dus zo handig is het. Het staat lekker. Daarna gaan we even over naar dit ding. En weet je wat, we doen het even zo. Want volgens mij heb ik iets meer licht aan de rechterkant. En de kabel van de kanten. Dit is dus mijn mixer. Ik moet zo houden eigenlijk. Hè? Oh, dat kan ik net moeten doen. Nou, in ieder geval, dit is dus de mixer. Volgens mij zit hij ook hetzelfde dicht. Moet ik hem ook weer ergens open maken? Of zit hij? Wacht, maar kan ik hem zo al? Met die sleeve. Nee, ik zie hem hier zitten. Plakjes. Helemaal dichte lijm, zoals ik al zei. Nou, wauw. Deze zit mooi met één vast. Ik zal het trouwens nog eens een keer laten zien. Dit is dus de voorkant, heel leuk. Zijkant, achterkant, wat feest, uitleg. Gaat ons helemaal niks aan. Wil hem gewoon snel ook maken. En heb ik hem nog eens. Ah, dat. Het valt ik echt al tegen. Ik dacht al, zit deze maar aan één kant dicht? Nou, niet dus. Ik snap de kant in mijn vingers. Zo. Nou, dus lief. Zet ik ook wel daarin. Nou, dan komen we de mixamp aan. En ik heb hier niet heel erg in verdiept. Want ik hoor dat je er allerlei dingetjes mee kunt instellen. Ja, weet je, leuk en zo. Maar ja, in hoeverre je er iets aan hebt, dat weet ik niet. Maar waarschijnlijk mensen die headsets hebben, die kunnen zeggen van wauw, daar heb je echt enorm veel aan. Want ik hoor heel veel mensen ook heel veel zeggen over die mixamp in speciaal. Ja, het ziet er ook heel netjes uit. Als je draait, hij ziet er zo uit. Kijk eens aan. Dit is ook wel lachen. Tata, wat mooi. Boekjes en de rommel. Ja, ook weer eerst uitleg met hoe je hem aan moet sluiten. Nou ja, hoef ik jullie net te zien. Want als jullie dat willen weten,
dan kun je dat goed eerst zelf kopen, want dan weet je het ook. Weer een of ander stopdingetje van, hey, stop! Leuk. Voor de rest, stapkabels, die laat ik jullie zo meteen wel, ja, ik kan zo eerst laten zien. Nou, die heb je net al gezien dus. Zo, we beginnen met mixen. Want wauw, dat ding is groot, maat. Ik had het ding veel kleiner in schat. Zo, eerst die plekdingen eraf. Wow, dat ding is echt, dat ding is fucking huge. Ik dacht dat het ding echt de helft klein was. Nou, hij ziet er leuk uit, enkele aansluitingen. Moet ik ook even uitvogelen waar die allemaal voor zijn. Want dat weet ik allemaal nou ook niet. Staat er waarschijnlijk ook gewoon op. Dus ja. Je kunt trouwens, ja, dat staat hier ook op. Je kunt ook je, je iPod of zo, kon je volgens mij hier doorheen afspelen, zeg maar. Dan kon je met die mixamp kon je dat verstellen. Dus volgens mij kun je best wel veel mee doen. En ik ben enorm benieuwd. Je hebt ook hier een knop. Ik kan eens kijken als ik kan zien. Die knop volgens mij, dat was voor verschillende instellingen. Je hebt volgens mij 4 verschillende dingen die je kunt instellen. En dan kun je dat dus switchen. En die leggen we daar neer. Ik vind, dit ding valt serieus op dat die heel anders lijkt dan op internet. Want op internet lijkt dat ding veel en veel kleiner. En die headset lijkt veel groter. Maar dat is misschien maar positief. En we hebben hier een stapel kabels. Nou, die kabels zijn ook niet zo heel interessant. Oké, ik het ook maken. Dat hebben ze op zich allemaal wel mooi gemaakt. Het zit allemaal goed verpakt. Nou ja, kijk eens aan over kabels. Kijk eens aan. Dus zo. Zo. Nou, gooi ook bij eens neer. Dit is volgens mij. En dit is gewoon een dom kabeltje. Maar daarnet zien we zo meteen wel. Deze is volgens mij voor in je controle. Ik zal eens kijken. Oh, ik heb toevallig een PlayStation 4 controle liggen. En ik weet niet welke kant waar. Maar volgens mij moet deze niet daar. Deze is er niet voor. Ik denk het niet. Deze is wel vrij dun. Nope. Even kijken. Deze lijkt me vrij dik. Nou, ik weet ook niet dat ik iets kapot maak. Nou, dit is in ieder geval sowieso een oplaaddingetje voor je mixamp. Deze, ja, ik zou niet weten, man. Ik had echt het idee dat deze zou passen, maar doet hij ook. Maar wat dit allemaal voor iets is, dat weet ik niet. Deze lijkt weer heel anders. Ik kan wel erin frotten, maar past wel. Nou, dan zal deze waarschijnlijk gewoon voor de game chat zijn of zo. Ik weet het ook niet. Maar we gaan het gewoon proberen. En ik zet mijn PlayStation 4 gewoon aan. Kijk eens aan. Mijn beeld gaat gewoon uit, omdat ik mijn PlayStation 4 aan zet. Kijk eens aan. Ah, wat een feest. Weet je wat? Ik heb daar iets heel moois op. Laat ik het even zien. Ja, ik heb een. Weet je wel, ik zal het eerst eens eventjes doen. Dan zien jullie ook dat het werkt. Nou. Dit is best wel een faal unboxing. In ieder geval, ik heb een afstandsbediening. Dan kan ik tussen PlayStation 3 en PlayStation 4 switchen. En ik heb nou PlayStation 3 aanstaan. Dan kan ik die kleuren veranderen van de achtergrond. En dan hebben jullie wel licht, snap je? PlayStation 4 is vrij donker. Maar dat daar buiten. Wat dit allemaal voor iets is, jongens. Ik weet het echt niet. What the fuck. In ieder geval, ja, dit is ja, sowieso voor gewoon je geluidsding. Maar ik heb die kabel nooit gezien, want ik heb nooit een headset gehad. Dus best een grappig kabeltje. En ja, ik zal even alles mooi bij elkaar pakken. En dan kun je dit alles even aanschouwen. Dus die sleeves hebben we niet nodig. Dit is dus die headset waar het eigenlijk om gaat. Oranje. Hij lijkt misschien aan. Nou, ik kan zeggen, hij lijkt een beetje rood, maar hij lijkt eigenlijk helemaal niet rood. Je kunt deze dingen, die kun je volgens mij wisselen. Kijk eens aan. Ja, dit zijn speaker tags. En die kun je dus verwisselen. En dan kun je eigen logo op laten zetten en zo. Dat kun je gewoon, betalen, kopen, weet ik veel wat. En kijk eens, ze snappen zo aan. Het is gewoon een magneet, fantastisch. Die microfoon kun je ook wisselen. Die kun je volgens mij links en rechts doen. Dus het is maar net wat je zelf wil. Maar het ziet er in ieder geval uit alsof het een enorm degelijk ding is. Ik dacht echt dat het een plastic rot ding. Maar fantastisch. En ja, ik ben benieuwd. Ik kan het volgens mij straks zelfs verkeerd, Tom. Maar ik kan niet wachten om het te gebruiken. Jullie zullen waarschijnlijk morgen zien in een unboxing video. Dit is dus de headset. En ik zal eens kijken hoe ik hem mooi neer kan leggen. Dit is de headset. Dit is de mixamp. Het is vrij donker, dus sorry ervoor. Dat is het probleem met de hele dag school. Hè? Ik ben rond een uur of 5 thuis of zo. En ik moest nog kranten. Toen jij ging kranten. En toen moest ik dus de ding unboxen. En dan is het al vrij donker. Dus in ieder geval, dit is alles wat erbij zit. Ik hoop dat jullie het allemaal een beetje goed kunnen zien. Het zijn gewoon een stapel kabeltjes die eigenlijk niemand in zit. En ik zal erbij staan. In ieder geval, dit is dus de headset. Hier gaat het allemaal om. En dit is de mixamp. Ik hoop dat je het een beetje kan zien.
Sorry voor dat het zo donker is. Yo, dit is alles. Ik hoop dat je het leuk vonden. Als je het leuk vond, laat alsjeblieft een like achter. En als je het niet leuk vond, laat alsjeblieft achter in de comments wat ik de volgende keer beter kan doen. Waarschijnlijk gewoon nog de bouwlampje neerzetten of weet ik veel wat. Maar in ieder geval, als je het leuk vond, laat een like achter. Dus abonneer voor meer en tot de volgende keer. En ik zit vast. Houden we.